U mag meezingen, het refrein nog 1 keer horen, zing je het al mee, maar ik weet niet hoe bleu jullie zijn. Succes. Korfbal. Korfbal, een liedje over korfbal. Dat valt niet mee, nee, wat weet ik nu eigenlijk nog van korfbal? Het is zo lang geleden. We renden met z'n allen door het goed gemaaide gras. Ik schat de lengte op 5 centimeter, wat heel acceptabel was. Maar als ik mij niet vergis, speelden we ook in de zaal, wat niet geheel verwonderlijk was. In verband met het klimaat, de vloer was niet bedekt met gras, hoewel het wel een groene was. Had men dit bewust gedaan, kleefde hier een visie aan. Een liedje over korfbal, dat valt niet mee, nee, wat weet ik nu eigenlijk nog van korfbal? Het is zo lang geleden. De beginselen van de grond zijn hiermee wel geduid, maar oppervlak en lijnenspel nog even tot besluit. Binnen is het veld 2/3 van het buitenveld. 1 lijn om maar heen, 4 door langs, hierbij dus gemeld. Deze informatie is verkregen uit een heuse bron, zo ziet u, maar het valt niet mee zonder korfballexicon. Een liedje over korfbal, dat valt niet mee, nee, wat weet ik nu eigenlijk nog van korfbal? Het is zo lang geleden. Nu ik geraadpleegd heb, ga ik er ook maar mooi mee door. Het is een sport met 1 bal die als men scoren wil, heb ik gehoord, de bal van bovenaf door een korf moet hebben gegooid. Nou moet, het is verstandig, anders wint men nooit. Die korf hangt wel aan een bal van 3,5 meter hoog. Een beetje flauw misschien, maar daarom gooit men dan ook in een boog. Een liedje over korfbal, dat valt niet mee, nee, wat weet ik nu eigenlijk nog van korfbal? Het is zo lang geleden. De laatste informatie die ik hier nog met u deel gaat over 16 mensen in het veld. Maar die zijn geen geheel. 8 mannen en 8 vrouwen beoefenen het spel. Meestal enthousiast en fanatiek tot aan de laatste tel. Maar dan komt nog het allermooiste van gemengde sport. Samen lekker douchen, deur op slot en niet te kort. Okay. Daar gaan we ja, over die prachtige sport, korfbal. Nou, dan komt er wat. Ik heet toevallig een excursie. Jongens en famkes, kom even mee. Kom even mee, Jim Ballen. Je moet even meedoen. Kom even staan alle jaren. Excursie, ja, daar ga je bij voor. Kom maar. Ja, ik ga even verstaan. Je krijgt een opdracht van mij. Gewoon live op televisie. Ik kan daar maar even heen. Cameramensen erbij. Je moet alle jaren maar even mee. Sure, ik dacht Jan Kobus Zeninga. Wij moeten maar wat hulptroepen erbij, hè? Ja, even... een beetje ruimte ertussen. Want je moet even een dansje doen. Het is niet moeilijk, hoor. Ja. Vertel even snel het verhaal, want toen was een oproep doen. Een oproep doen. Ik ga een nieuwe videoclip maken. En die heet De Hoepsasa. En daar heb ik een mooi dansje bij. En iedereen mag dus een filmpje maken bij De Hoepsasa. En dat naar ons toe opsturen via WeTransfer. En dan gaan we dat in de clip gebruiken. Okay. Ik ga je al je jonge meisjes gewoon zo gek mogelijk donsje op het volgende muziekje. Daar komt ie. Hey. Ik doe de hoepsasa. De hoepsasa. De hoepsasa. Ik doe de hoepsasa. De hoepsasa. De hoepsasa. Een tango die ontsprong wel uit mijn soepele stelten, maar toch wat te stijf voor mijn onderlijf. Ik heb niets tegen de horlepiep of de polonaise, ja zelfs het tja-tja-tja-tja verbleek bij de hoepsasa. Ik doe de hoepsasa, de hoepsasa, de hoepsasa. Ik doe de hoepsasa, de hoepsasa, de hoepsasa. Lekker zitten. Waar ben je van trouwens? Een squallen of wat hoor? Een talentenstroom. Okay. Ja. Nou, je mag wel talent. Ja, nou bedankt. Ja. Nou, dankjewel. Dit weer op televisie, we zetten het ook nog even op YouTube. Jan Kobus nog even een keer. Iedereen keer Mattus Gek, meid, wanneer in dat clipje? Ja, ik ben nu bezig met een instructieclip. We hopen dat die zondagmiddag klaar is. Die zetten op de site, op Facebook en op YouTube. En moet iedereen ongeveer binnen 14 dagen even een filmpje opsturen. Dat is het. Is het wat vol te hoor, het hele versje, want ook die zei ja.
Het is vol te houden. Ja, dat is goed naar hem. Is nog een vestje man. Welke? Ja, even een vrolijk lied. Oma Hein is dood. Nou, daar kun je me gewoon mee omkomen. Staat weekend in. Gaat Jacob over Stellinga! ja, precies. Als je doodgaat, dan word je altijd populair. Er is er iets te halen. Oma Hein is dood. Oma Hein was nawurden van een vette varkenspoort. Dadelijk lag hij buiten kennis en in 2 uur was hij dood. Hij wou net een hap nemen toen hij akelig werd van zijn 8e varkensklufke en zijn 10e bord met ettersoep. En oma Hein die eet erbij, hij leidt in zijn kist, maar zijn spapen krijgen wij als een gedachtenis. Tante Kraas had maar te gebeuren toen ze langs die konen streek. En ze werd nog veel beroerd toen ze ineens die soepert keek. Zuchtig zei ze bij zichzelf, ach die lieve goeie man, het is toch zonde van de kluwen, want daar heeft hij nou niks meer aan. En oma Hein die eet erbij, hij leidt in zijn kist, maar zijn spapen krijgen wij als een gedachtenis. Alle neefjes en nichtjes zijn oma Hein rustzacht, zijn droeve spoedig einde, dat had geen een van hen verwacht. En ze riepen door hun tranen, oh nou missen we hem pas. En ze zuchten dat hun oom toch zo'n mooie dooie was. En oma Hein die eet erbij, hij leidt in zijn kist, maar zijn spapen krijgen wij als een gedachtenis. Alle vrienden en bekenden wenen bitter in de kroeg. Grote droeve bitter tranen, bitter bitter nooit genoeg. En ze zucht is ellendig, ja dat de dood hem het haalt. Maar gelukkig dat hij juist nog de contributie het betaalt. En oma Hein die eet erbij, hij leidt in zijn kist, maar zijn spapen krijgen wij als een gedachtenis. Voor de winkels waar hij haalde was het ook een grote slag, want geen een van al die klanten kan al de suffelen op een dag. En de visboer zuchtte treurig, ja jammer, jammer van de man. Het is weer de tijd van een nieuwe haring. En daar hield hij nou net zoveel van. Laatste kans. En oma Hein die eet erbij, hij leidt in zijn kist, maar zijn spapen krijgen wij als een gedachtenis. Oma Hein die is erbij, hij leidt in zijn kist, maar zijn spapen krijgen wij als een gedachtenis.